Zit u erover in? Zijn er straks momenten dat er scheepvaartverkeer via de satelliet niet zou kunnen communiceren? Als er geen oplossing gevonden wordt, dan is dat een reëel risico, ja. Oer een liedjellier rek het Immarsat, altijd onder de missionair minister Adriaansens leidt, haar een 3,5 gigahertz frequentie kwijt. Die frequentie moet gebruikt worden voor de uitrol van 5G-internet, maar is nu nog het satellietschotelnetwerk waar skippen in Neet haar een neetsignaal doorheen versturen naar de kustwacht daar. Nou ja, misschien vooropgesteld, wij zijn helemaal geen tegenstander van de uitrol van 5G in die 3,5 gigahertz band. Nederland zit erop te wachten en dat moet ook gebeuren. Maar wat ons betreft kan dat niet gebeuren voor het stukje waar wij gebruik van maken, tot het moment dat wij zekerheden hebben dat we ergens anders een alternatief hebben. Om dat alternatief het werken, in Griekenland had Immarsat intussen al een heel nice schotelcentrum opzet. Maar ook daar binnen uitdagings. Er zijn eigenlijk twee zaken. Enerzijds, we hebben een licentie gekregen voor 5 jaar, terwijl we deze technologie nog 10 jaar gebruiken. Dus dat is tekort. En het andere is dat er ook nog wat initiatieven in Griekenland zijn die ook te maken hebben met de uitrol van 5G, die ons in de weg kunnen zitten. En daar zijn we op zoek naar zekerheden vanuit de Griekse overheid bijvoorbeeld, dat die ons niet in de weg zullen zitten bij onze noodspoed- en veiligheidsdienstverlening. Want de noodspoed- en veiligheidscommunicatie verrint op dit moment al jaar nog via die 3,5 gigahertz frequentie. En dat gaat dijstig om spoedeisende zaken. Er zijn wereldwijd ongeveer 150.000 schepen uitgerust met wat we noemen GMDSS, Global Mobile Distress Safety Services. Dus dat is in feite een rode knop aan boord. En als je dat drukt, dan heb je gewoon de garantie dat er hulp komt. En dat gaat ongeveer om 6 oproepen per dag die wereldwijd bij ons binnenkomen. Om de oproepen continueren te kennen is het bedrijf in Oelis maar zowel de Griekse als de Nederlandse oerhiet. Maar als er geen zekerheid komt, dan is het risico dat per 1 februari stakomier er geen neetsignaal van skippen meer terugkomen richting de kustwacht.